We hebben net besloten. Alleen weten niet wat voor film. Wat voor film? Onderste la. Goedemorgen, het is donderdag en de laatste dag. Poging 2. Goedemorgen, het is donderdag, de laatste dag van de homeschooling. Daar wilde ik van alles over zeggen en toen viel de camera uit. Maar de homeschooling is af, zij gaat nu even buiten spelen en dan zo lunchen. En ik heb net even mijn naantje en thee op. En ik ga wel even snel wat in huis doen en ik... Ik even douchen als Sarah binnen is, want ik vind het nooit zo fijn om onder de douche te staan als ze buiten is. Want als ze dan voor de deur staat, dan hoor ik het niet. Ja. Zo beginnen we rustig de dag. In de ochtend en begin van de middag nog even wat dingetjes in huis. En als het goed is, komt Kitty straks, dus dat is gezellig. En ik heb net ook een to-do-lijstje gemaakt met de dingetjes die ik af wil hebben, dus... Het moet allemaal lukken en ik moet ook nog wat werken, maar eerst even die andere dingen af. Maar dat komt vanzelf wel goed. Oh, ik denk wat ligt er nou? Ik heb van die stoffen placement en we hebben een mandje, daar liggen ze in. Maar die liggen er dus nu naast. Dus ik zit echt te kijken, ik denk wat ligt er opeens in de kast. Maar dat zijn die placements dus, maar het zag er heel raar uit. Aangekleed en opgemaakt. Ik heb dit shirtje aan van Levi's. Die heeft Sarah ook aan. Flared spijkerbroek. Want Sarah heeft een flared legging aan blauw. Deze van Mango en Guess Sneaker Wedges. Sarah is ondertussen bij de overbuurmeisje aan het spelen. En ik ben niet vooruit te brotten vandaag. Maar goed. Echt lang leven kinderen. Ik had hier dus gestofzuigd. En Sarah ging homeschoolen. En dit is puntensluipsel. Yay. Mijn batterij is weer redelijk vol. Ik ben aan het koken. We hadden bijna aan het begin, ik heb het net opgezet. En ik ga die lekkere bloemkoolschoten maken. Echt, ik zweer erbij. Ik kook graag vers, maar als ik niet vers... Ja, dit is eigenlijk alleen een kruidenmix. Deze is zo verschrikkelijk lekker. Het enige wat ik altijd doe... Ik haal er twee. Ik doe altijd twee zakjes in de schaal. Want dat maakt hem gewoon nog lekkerder. Ik ben alleen heel stom vergeten mijn aardappelschuifjes vroeger op te zetten. Dat doe ik meestal, zodat als ik ze in de schuim leg, ze niet meer zo bizar heet zijn. En dat ben ik nu dus vergeten. Maar goed, dat overleven we wel. Echt, maar in de pit, aanzet... Ik wilde niet dat ze aanblijven. Er was ook een automatisch systeem dat is kapot gegaan. Maar ja, die krijgen een nieuw fornuis kopen als ze toch de hele keuken willen vervangen. Want dan koop ik hem en dan zal je zien dat we hem dan 3 maanden later helemaal vervangen. En weer een andere kookplaat, hè. Ja, genoeg gebabbel. Ik ben nu gezellig met Kitty. En we gaan film kijken. We hebben net besloten. Alleen weten we niet wat voor film. Wat voor film? Onderste la. Oh nee, ja nee, je kan trouwens beter die witte daar pakken, want die andere zitten denk ik allemaal in de was. Daar moet je alleen niet staan kijken? Ja, ik denk, nee, nee hier, die. bij je, daar, die! Moet jij geen eten? Ja, ik pak er zo wel een, denk ik, van boven dan. Wat voor film gaan we kijken? Comedy? Maar er wordt wel popcorn bij, hè? Zoals altijd. Ja, maar heb jij nu al trek? Ik zit echt nog vol. Ik ga zo popcorn maken. Yes. Doe ik over een half uurtje dan zo. Ja, goed deal. Want echt, ik heb echt zoveel gegeten net. Ik vind die schotel zo lekker. Zo, die was... ik zat al vol, maar ik had denk ik nog wel ingekund. Maar dan was ik echt denk ik bijna tijdens het in slaap gevallen. Nou, ik voel me wel zo dat ik me niet zou verbazen als ik daar in slaap val. Maar dat zien we dan wel. Die mag je vaker doen. Die is lekker, hè, die schotel. Oh, ik zat het net nog te vertellen, die schotel is zo lekker. Maar ik moet je zeggen, al die schotels worden bij jou in de pasta's, in de haast praktisch niet. Ze zijn allemaal wel, dat ik denk van, oh, eigenlijk
Ik heb bijvoorbeeld die kip met pesto hebben we ook thuis gemaakt. Die is lekker, hè? Ja, toen dacht ik, nou, dat is simpel zeg. Het is zo makkelijk en zo lekker. Je hoeft alleen maar pesto erin te gooien. Dat je gewoon, je doet die boontjes en een uitje en kip. Ja, ik doe dan ook heel veel knoflook erin. Ja, ik doe wel af en toe een teentje knoflook, maar het ligt er een beetje aan met Sarah. Ja, maar dan eet Sarah dat niet meer. Dan, pasta koken. Je gooit het bij elkaar en dan vuur uit je pesto door. Klaar. Echt te makkelijk en super lekker. Maar ik doe met, je kan hem ook met broccoli. Dat is ook heel lekker. Alleen Marco en Sarah die hebben het nog niet. Ja, maar ik vind hem met broccoli zelf ook heel lekker. Alleen die andere twee zeuren hier altijd. Broccoli. Die ook ja, met spijsbonen is die heel lekker. Wat gaan we? Romantisch, comedy, blockbuster, gezin. Nee, gezinsfilms kijk ik te vaak met Sarah. Dat is de enige categorie die voor mij afvalt. Wat? Gezinsfilms. Oh. Die kijk ik te vaak. Wij gaan Burlesque kijken. Die wilde ik heel graag zien. Het zag ik hem langskomen. En Christina Aguilera, die vinden wij allebei helemaal leuk. En we hebben popcorn. Hou je ervan? Zo leuk. Dan heb ik de film en dan heb ik heel de tijd zin in een om ook burlesque dansen. Maar ik kan geen burlesque dansen. Maar goed, Kitty is naar huis. Ik ga thee zetten en natuurlijk editen. Want ik lig een beetje achter. Ik heb te veel leuke dingen gedaan. Maar dat is niet erg. Dat is een goede reden om het te moeten inhalen. En nu ga ik nog heel even Keeping Up With The Kardashians kijken. Alleen ben ik erachter gekomen dat er maar 2 seizoenen op staan. Dat vind ik echt stom. Want het zijn echt 16 seizoenen of zo. En ik heb wel heel veel dingen gezien, maar nooit zeg maar als 1 geheel. Dus dat wil ik gewoon zien. En dat heb ik pas ook natuurlijk met de Big Bang Theory gekeken. Had ik bijna elke aflevering van gezien. Er zaten een paar tussen dat ik dacht, hey, deze ken ik niet. Maar het is gewoon leuk als je alles op volgorde ziet, zeg maar. Dus ik hoop dat Netflix snel de andere 6 minuten opzet. Ik heb de kamer opgeruimd en de Kardashians nu dus helemaal afgekeken. Dus ik moet wachten op het nieuwe seizoen. En ik zit nog helemaal in die burlesque mode. Ik hou echt van sowieso van Christina Aguilera. En ik vind muziek gewoon op de een of andere manier heel erg leuk. Maar ik ga wel nu naar mijn bed, want morgen nog 1 dag school en dat was voor het laatst dat we om en om school hebben. Daarna gewoon vol continu rooster tot de zomervakantie. Alle vrije dagen zijn te komen vervallen. Alle vrije middagen zijn te komen vervallen, dus gewoon vol bak. Maar eerst wel even 1 weekend om ervan te genieten. Dus ik ga de vlog afsluiten. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik even op abonneren hieronder. Daar maak je me natuurlijk heel blij mee. En dan hoop ik je morgen weer te zien. Doei doei!